Het komt nou al voor dat je soms een dij wachtje moet voor een coronatest. Of naar de andere kant van de provincie moet, omdat alles al volpland is. Er wordt heel tijd meer testen. Vorige week weer iets van 1600 en deze week 1900. Ja, ik kan je voorstellen, we kunnen wel buisjes erbij bestellen, maar het wordt het even. Mensen erbij bestellen, maar het wordt het even. Dus dat kan even een piek wezen, dat is naar een oren locatie mast. Of één dag wacht je, maar we zetten zo snel mogelijk bij. We zitten likwijls nog net onder de maximale capaciteit. De testlocaties kunnen nog groeien rond 10.000 tests in de week. In Nederland rennen de coronagevallen stadig weer omheen. In Friesland valt dat nog ta. Dags worden er hier weer heel iets meer feestjes vierd en wordt de oorlmeter somtijden wat loslitten. De Graaf maakt dat zelfs ook mee op een jitje. Ik zeg om je heen dat ik weer haast de enige die het net tuiten en net handjoeg en naar boeten ging om de romte op te zieken. En ik ben er voortgegaan omdat het me te druk werd. En dan denk ik altijd hier als er is en die nodig mij uit. Hoe gaat het dan ergens door? Schrik je daarvan? Wat is jouw gevoel daar dan bij? Nou ja, wel vernuivering. Omdat ik denk van ja, iedereen had toch die oranje periode meemaken. En ik zit er zelfs wat dichterbij. Maar net één vindt het toch leuk, zo'n periode. En die willen we toch net weer in. En de moeten aan zwaar bedrijven dicht. En die mensen die raad je hun baan kwijt. En daar wil ik net verantwoordelijk voor wezen.